Bonjour mes élèves, voici de retour pour compléter la suite de vos exercices et on était arrivé à la page 180, peut-être vous l'avez encore. On va compléter la carte des idées. Le texte parlait d'une étude et quel était le sujet de l'étude? Le sujet était le rapport entre la race du chien et la personnalité du propriétaire. Misschien had je daar een andere oplossing, maar dat is eigenlijk de kern van die tekstjes die jullie daar zien over die honden. Verband tussen enerzijds ras van de hond en anderzijds de persoonlijkheid van de eigenaar. Dus men gaat kijken of daar een verband tussen bestaat. Donc voilà le sujet. Le rapport entre la race du chien et la personnalité du propriétaire. Heb je meer tijd nodig om het antwoord over te schrijven, dan druk je gewoon op pauze en doe je daarna weer verder. Où est-ce que l'étude a été menée? Ça, vous voyez dans le début de l'introduction, la première ligne, une étude menée en Grande-Bretagne. Plus spécifiquement, l'étude a été menée par des scientifiques de l'université de Bath. Bath is een stad in Engeland waar een grote universiteit is. Des scientifiques, dat zijn onderzoekers. Qui était le groupe cible? Welke doelgroep heeft men onderzocht? C'est un groupe de 1000 propriétaires de chiens, 1000 eigenaars van honden. Et quelle était la conclusion? Que pensez-vous? Existe-t-il un rapport entre la race du chien et la personnalité du propriétaire? Quelle est votre idée? Je pense moi qu'il y a un petit rapport, un klein verband tussen die twee, mais pas très clair. La conclusion de l'étude est positive, donc on croit qu'il y a un lien entre les deux choses, donc la race de votre chien dit quelque chose sur votre personnalité. Dans les textes qui suivent, les textes dans les cadres bleus, il y en a 7, on explique quelles sont les caractéristiques des propriétaires de chaque race. Dus hier in die vakjes wordt uitgelegd wat de kenmerken zijn van de eigenaars van dat bepaald hondenras. Lisez les textes et indiquez, soulignez ce que vous ne comprenez pas. Dus onderstreep daar wat je niet begrijpt. Lees dat eens goed door. Duid aan wat niet duidelijk is. Daar gaan we het dan in de eerstvolgende les over hebben. Ensuite, on passe aux exercices de vocabulaire. Le premier exercice parle de dérivés. De dérivés, dat zijn afleidingen. Noteer dat erbij. Dérivé is gelijk aan afleidingen met EI. Et on va compléter le tableau. Le substantif dérivé de attaquer, c'est l'attaque ou une attaque. Une attaque, donc c'est féminin, vandaar die F hier. Le verbe dérivé du substantif cohabitation est cohabiter. Caresser comme verbe aaien. Le substantif dérivé est la caresse. Overeenkomen, of had kat en hond overeenkomen. S'entendre. Substantief dérivé, l'entente, de verstandhouding. Tussen twee dieren bijvoorbeeld, of tussen mensen natuurlijk. Partager est un verbe, le substantif dérivé est le partage, het delen. La séparation, de scheiding, le verbe dérivé est séparer ou se séparer. Séparer, je kunt bijvoorbeeld twee onderdelen van elkaar scheiden, wit van ei en geel van ei bijvoorbeeld, van elkaar scheiden. Alors on va séparer les deux éléments. Si on parle de personnes, als je het over personen hebt, dan gaan die se séparer. Ja? Dus dat is dan wederkerig. Vous pouvez tourner la page. Et là, vous voyez les mots croisés et j'espère que vous l'avez déjà complété. Si vous n'avez pas encore complété, je vous demande de le faire d'abord. Heb je dat nog niet ingevuld? Doe dat dan eerst, want het heeft eigenlijk echt niet zoveel zin om het kruiswoordraadsel gewoon, om de oplossing gewoon over te schrijven van dit filmpje. Dan heb je eigenlijk niets geleerd.
Wat ik eerst wel ga doen en waar je zeker voor mag meeluisteren als je nog niet klaar bent. Ik ga de zinnen luidop lezen en ook vertalen. Dat maakt het waarschijnlijk makkelijker om de woorden te vinden. On commence par la première phrase. Quand on souffre d'une phobie, le a un impact important sur sa vie. Als je aan een fobie lijdt, dan heeft een belangrijke impact op je leven. 2. Regarde ce chien mignon. Il tend la à son maître parce qu'il veut jouer. Kijk naar die schattige hond. Hij houdt zijn in de richting van zijn baasje, omdat hij wil spelen. 3. Il faut des règles aux adolescents. Ils en ont besoin. Je moet regels aan adolescenten. Ze hebben er nood aan. 4. Ce prof est très... Il ne se fâche presque jamais. Die leerkracht is heel... Hij maakt zich bijna nooit boos. 5. Quand on ne respecte pas les... À l'école, on aura des ennuis. Als je op school de niet respecteert, dan krijg je problemen. 6. Un rhinocéros a blessé 2 touristes. Le a choqué tout le pays. Een neushoorn heeft 2 toeristen verwond. Het of de heeft het hele land gechoqueerd. 7. Mon frère et moi, nous adorons les parcs d'attractions. Mijn broer en ik, wij vinden attractieparken heel leuk. 8. Un chien doit obéir à son maître. C'est non. Een hond moet aan zijn baasje gehoorzamen. Dat is niet. 9. Le voisin a adopté un Shiba Inu. Je ne connaissais pas cette de chien. De buur heeft een Shiba Inu geadopteerd. Ik kende dat honden niet. 10. Suzanne, son chat comme un bébé. Suzanne, haar kat als een baby. 11. Ma sœur et mon frère se disputent tout le temps. Maman ne veut pas prendre parti. Elle essaye toujours de rester. Mijn zus en mijn broer maken de hele tijd ruzie. Mama wil geen partij kiezen. Ze probeert altijd om te blijven. Je vais vous montrer les solutions. Si ce n'est pas encore fini chez vous, finissez d'abord l'exercice. Ik ga nu de oplossingen tonen. Als je dat nog niet zelf hebt gemaakt, dan druk je even op pauze. Et voilà, on se trouve déjà à la page 183 pour l'exercice 3, qui est plutôt difficile. Dus als je het moeilijk vond om die te maken, alle begrip, het is een heel moeilijke tekst. Ik ga hier ook niet in detail op de tekst ingaan, maar jullie mogen mij zeker ook vragen stellen als de lessen weer beginnen. Of je mag mij ook altijd een mailtje sturen. Ik ga jullie nu gewoon de oplossing tonen, zodat je kunt controleren of je dat goed hebt gedaan. Ben je er nog niet mee klaar, maak het dan eerst alvorens gewoon de oplossing over te schrijven, want daar heb je echt niets aan. Dat weten jullie wel. Donc, je vous donne les solutions. Et voilà. Cliquez sur pause si vous avez besoin de plus de temps pour vérifier si vos réponses sont correctes. Après, on passe à la page suivante, ce qui est 185. Ici, je vous demande de préparer cet exercice pour quand les cours vont redémarrer. Dus deze oefening maak je al ter voorbereiding. Wat moet je hier doen? Je lis avec vous la consigne
Décrivez ce que vous voyez sur les photos. Vous pouvez consulter la liste de vocabulaire si nécessaire. Notez une phrase par photo. Duidelijk, je schrijft daar 1 zin per foto over wat je ziet. Maak het niet te moeilijk. Schrijf een korte, eenvoudige zin met een onderwerp, een werkwoord en nog iets bij. Bijvoorbeeld bij 1, de poes eet haar korrels. Weet je niet wat korrels zijn? Zet even Google Translate op. Voor een woord is dat prima. En dan kun je wel verder. Bij 2, de hond geeft zijn poot aan het baasje bijvoorbeeld. Of reikt zijn poot uit naar het baasje. Eigenlijk voor alles wat je hier ziet kun je voldoende woordenschat vinden in de woordenlijst. Dus ik reken erop dat jullie voor deze oefening bij elke foto een zin noteren. Doe dat nu. En zet daarvoor deze presentatie even op pauze. Bij de instructies voor dit deeltje over Mediatheek hoort nog één ding. Dat is dat ik de woordenschatlijst ga overlopen met jullie. En daarvoor verwijs ik jullie naar een volgend filmpje. Tot straks!